Hoe zeg jij gezegd? Wat zijn brazen? Ja, ik zag met mijn mensen hele praten blue movies is zo. Waar zijn mensen naam? Waar zijn mensen naam? Wat ze man nou? Je was zes, een stukje iets. Wie is dit? Hoe is dat? Menta zo goed. Double tap, guys, double tap. Nee, geef je los, hij mensen een ambulance kou. Nee man, geef je. Alam mo, wala ni worry. Hij kan zorgen dat zij toe ook nou. Ja, zit de tafel in, mama. Hoor je? Misschien kan jij even antwoord man. Muni, mijn maat nog eens in zit de tafel. Hoekom blij hij voor met een dildo? Ja, we horen En elke video. Kaya dengan Ikaw pala yung sa menta mo na dahil. Ja, goeie, pauze.